Het Simmerblomke. Joet ben we in Venwaarden en we zijn onderwijs naar het traintje van de ploeg Rozema. En zij is net toch één persoon opjoen, maar toch twee personen, namelijk twee tantezezers van haar. Die zijn je beide net in Friesland, dus op afstaan woen ze toch iets bijzonders doen voor hun tante. Ja, zij verzorgt al jaren haar gehandicapte broer en ik zelf heb ze een gehandicapte zoon, waar ze echt dus zwaar nog voor deugd. Dus ja, de tantezezers Aletta en Wilma die voelen wel dat het een heel mooi bosje bloemen verzinnen. We hebben een mooi boeket mijn naam van Jente Das Bloemenboutique uit de Westerrijn. Dus ja, we zullen even zien als ze thuis is. 43. Nou, ik zal even onderbellen. En dan zullen we het wel. Spannend moment tot dit weg. Nou, goeiemiddag. Goedemiddag. Ahoy. Hoi. Ben jouw traintje van de ploeg Rozema? Ja. Ik heb een heel mooie verrassing voor jou, namelijk een heel mooi bosje bloemen. Dat is je ook. Prachtig. Ja, want ja, we hier net, nou ja, normaal gesproken dan kan meestal iemand opjaan, maar jij bent toch twee personen opjaan. Alsjeblieft, je had goed met me voorleuk. Ja. Ja. Dus net één, maar twee keer ben je opjaan. Oh, dat is prachtig. Maar nou ben ik wel nieuwsgierig. Heb je misschien enig idee waar het kunnen wijzen die je opjaan hebt? Nou, dat is mijn buurvrouw Ietje. Nee. Ze waren je net in Friesland. Aletta van Beverweken en Tante Grey. En Wilma. En Wilma. Och, heer, prachtig, prachtig. Ja, ze hebben beide apart een mailtje gestuurd. Want ze zeiden van ja, je draagt al jaren de zwaar van je broer en Ja. nou ook van je zoon. Dus ze zeiden van nou, dat verdient het dubbel en dwars een blomke. Oh, schitterend. Maar stiermekken, dit bosje bloemen kregen van Wilma en Aletta en Grey. Vind je het niet mooi? Ja, van Aletta. Ja, die tweede man. Ja, dat is die tweede man. Ja? Ja. Ja. Oh ja, hij is gek met Aletta. Schitterend mooi. Nou, hoe maar we haar nog bedanken. Oh, wie ben Matthias zit. Mooi grauw bos bloem. Nou, vind je dit niet prachtig? Ik ben er record van. Ja, mooi toch? Ja, Zeg jij hem jou ook oor meteen, alsjeblieft? Hartstikke bedankt. Nog Wilma en Aletta, ik vind dit fantastisch, prachtig, prachtig mooi. Had je hem samen nu denken. Ik zou zeggen, je moet binnenkort maar gauw weer een weekend komen. Wist ik iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het onus terug. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.